stop eens even. Er ligt hier wat te smeulen en ik ruik een enorme brandlucht. Oh, meneer Marsman, dat zal waarschijnlijk mijn sigarenpeuk zijn. Die heb ik er straks van de lessenijver neergelegd. Ik zal hem even uitmaken. Nee, zegt Doris. Ik heb liever dat je hem met je water gaat halen voordat de brand komt. Goed, meneer Marsman. Een ogenblikje. Zeg, meneer Marsman. Moet je eens even kijken? Ja, wat is er, Doris? Er zit een gat in mijn emmer, een gat in mijn emmer, een gat in mijn emmer. En wat moet ik nou? Nou, maak het, heer Doris. Kom, maak het. Vlug, maak het. Ach, kom nou, heer Doris. Kom, maak het nou gauw. Ja, is goed, zal ik even doen. Gewoon even maken. Even het emmertje maken. Ja. Maar zeg, jongens. Met wat moet ik het maken? Dat gaatje. Met wat zal ik het maken? Dat gaatje. Met een takkie hier, Doris. Doodgewoon takkie. Een takkie hier, Doris. Een takkie. Een tak. Ja, met een takkie. Tja. Hoe maak je nou een emmer met een takkie? Nou, nooit van gehoord. Tja. Dat takkie, dat past niet, het past niet, dat takkie, dat past niet in dat gat. Hak dan, heer Doris. Ja, hak dan dat takkie. Kom, hak dan dat takkie. Gewoon maar kapot. Hakken. Heel goed. Uiteindelijk zeer logisch gedacht van de man. Gewoon hakken. Maar dat is niet zo makkelijk. Wat valt er te hakken? Met wat moet ik hakken? Ik heb niks om te hakken. Waar hak ik nou mee? Met een hakbijl, kijk daar ligt een hakbijl. Kom, pak nou die hakbijl en hak het in twee. Wel ja. Hak de boel maar kapot. Zo gauw gezegd. Moet je die bijl zien? Die bijl is niet scherp, is een heel oude hakbijl. Die bijl is niet scherp, hij is bot. Slijp dan die hakbijl, kom, gaan we nou slijpen. Je moet hem gaan slijpen, kom, wees nou eens vlot. Vlot. Ik weet niet van vlot, weet je. Gaat er hier nog, als je moet slijpen, dan moet er ook geslepen kunnen worden. En dan rijst toch nog de vraag, waarmee moet ik slijpen? Hoe zal ik hem slijpen? Ik heb niks om te slijpen. Op wat slijp ik nou? Op een steen moet je slijpen. Kom, zoek dan wat stenen. Een steen om te slijpen. Daar ligt er wel een. Inderdaad, daar ligt er een. Een heel mooie steen zelfs. Is er nog een uit de rots gebergd? Maar nou moet je opletten. Die steen is wat droogjes, oh wat een droog steentje. Die steen is wat droogjes, die steen is te droog. Dan maak je hem vochtig, kom, maak de steen vochtig. Schiet op, maak hem vochtig, maak vochtig die steen. Ja, dat is een crimineel idee. Gewoon even vochtig maken. Oh nee, spugen dat mag niet, dat is onbeschaamd. Maar niet om het een of ander. Hoe maak ik hem vochtig? Hoe krijg ik hem vochtig? Met wat maak ik hem vochtig? Hoe maak ik hem net? Met water, heer Doris, met water. Met heel gewoon water, haal water en gauw. Met water. Hoe kom je zo op het idee met water? Je hebt toch mensen die overal verstand van. In wat moet ik het halen? Dat water. Waarin moet ik het halen? Waar doe ik het in? In een emmer, Doris, een emmer. Gewoon in een emmer, daar haal je dat in. Er zit een gat in mijn emmer, een gat in mijn emmer, een emmer.